Hallo allemaal en welkom bij deze nieuwe Let's Play. Nou, zoals jullie zien ga ik het spel Balans spelen. En dit spel is ooit, heb ik ooit een cd van gekregen van een oude vriend van mijn moeder. Dus ik zal jullie laten zien wat het is. Het is vooral, voor mij is het op het moment heel even een uitkomst, omdat ik ben best wel gestrest door iets wat er net gebeurd is. Dus ik moet gewoon heel eventjes mijn rust pakken. Dus misschien dat ik wat stil ben.
Nou ja, dat was dan het eerste level. Ik hoop dat het spel zich een beetje zelf heeft uitgelegd, want ik had gewoon niet veel zin om te praten. Nou ja, je beweegt met de pijltoetsen, met de spatie kun je het zicht vanaf boven bekijken. Als je de pijltoets, of als je shift en links en rechts tegelijk met elkaar indrukt, dan kun je het zicht verplaatsen. Er was ook nog iets met help. Maar dat weet ik niet precies. Maar ja, je moet dus met een balk moet je een parcours afleggen. En die balk kan hout, kan papier of kan steen zijn. En elk heeft zijn eigen kwaliteiten en zijn eigen minpunten. Nou ja, je kunt extra balletjes verzamelen. Dat waren die sopballen. En die rode, dat is extra tijd. Je moet het parcours binnen de tijd afhalen. Nou ja, dat is het spel dan eigenlijk. Ik denk dat het uit Japan komt of zoiets. En nou ja, als je die rode paaltjes ziet, dan ben je aan het einde, zeg maar. Dus ja. Ja, nog een level, zeg maar. Ik moet nog eventjes een beetje die rust vasthouden. Nog een level. Zelf vind ik vooral de achtergrond altijd heel erg mooi. Ik vind het echt een heel kunstig spel, mooi in elkaar gezet. En vooral als je in het begin daar de levels je uit. Volgens mij ben ik nog nooit verder gekomen dan level 9. Dacht ik. Mijn moeder was er wel uit en die heeft het op een gegeven moment helemaal uitgespeeld. Dus felicitaties. Kom op, alle twee, yes! Trouwens, je hebt van balans heb je ook een app. Maar dat zijn andere levels. En hoe zeg je dat? De sfeer is anders. De graphics zijn anders. Het ziet er een beetje anders uit. Nou, als je dus een tablet of een iPhone of een weet ik veel wat er allemaal tegenwoordig op de markt beschikbaar is, dan zou je eventueel ook kunnen kiezen voor een combinatie. Dus ja, ik vind het zelf gewoon een lekker spel om buiten te ontspannen. Om rustig te worden naar een zware dag. Stelt je eventjes een beetje gerust. Het stelt je gerust, dat is het. Dat is het voor mij eigenlijk. Een gerust spel.
Ouais, t'as raison. Nou, aan dat muziekje kun je horen dat je naar de laatste save point bent gegaan. Meer is het eigenlijk niet. Ja, dus de eindmuziek. Dus, nou ja. Balletje, balletje. Weer een level. Ja, en daarmee stop ik ook deze let's play, want ik ben weer kalm, ik ben weer ontstrest, ik voel me gewoon weer lekker mezelf, dus tot de volgende keer en wie weet waar ik dan terecht kom. Dus tot ziens!